Oh ja. Ja. Het had gekund, hè, met die... Ja, dit is echt maar service. het is ook een vraag van werkveiligheid. Kan? Absoluut. Hoe oud is deze? 1943. Dus 82 jaar. Ik dacht dat hij ouder was, maar... Nee, die Zwitserse stoomlocomotieven zijn ouder. Daar is die oudste, die is ook nog bedrijfswaardig van 1910. En waar is deze gebouwd? In Berlijn, BMAC. Dus in oorlogstijd? Ja, dat is een oorlogstijd, ja. En dan ook, maar dat is de belangrijkere tijd eigenlijk, nou, achter de oorlog, de wereldopbouw. Dat was waar deze locomotieven eigenlijk echt belangrijk geweest zijn. Oké. Wauw. Was dan een andere tijd. En ja, dan zijn ze dan tot eind van de jaren 80 nog in de DDR op de baan geweest. En dan naar de VSM, naar Bebergen en dan 2015 naar ons toe. En is hij in goede staat? Ja, nu ja. Ja? Nou, met 10 jaar aan gewerkt voor een goede staat. Die was niet een goede staat als hij hier terugkwam. Dus daar was ze toch een beetje meer versleten dan we verwacht hadden. Nou, kan gebeuren. De ketel was goed, van het materieel her, van de dikte. Dat was het belangrijkste. Ja, alles andere hebben we een beetje moeten aanpakken. Hij is warm, hè? Ja, die is warm, ja. Misschien kun je ook in het vuur kijken. Ah, dat zie je. Ik weet niet hoeveel je kunt zien. Ja. Moet je nog meer erop gooien? Weet ik niet, ik ben niet de opstoker vandaag. Maar dat opstoken, dat kunt u ook? Onder toeleiding, ik ben geen stoker. Ik kan wel de sub bedienen, maar ik ben geen stoker. Ik ben alleen een mechanicus. Kunt u ermee rijden? Nee, Nee? ik ben geen machinist. Nee, dat had gekund, hè? Nee, als je geen stoker bent, kun je ook geen machinist zijn. Heel simpel. Klopt. Want je kunt niet twee dingen tegelijk op zo'n apparaat, hè? Nee, maar je moet altijd de stoker tijd maken. En dan kun je machinist worden op een stoomlocomotief. Oké. Heeft te maken met, ja, je moet wel ook een verstand van de ketel hebben en snappen hoe die werkt. En dan kun je de machinisten-examen maken. Ja. Achter de leertijd. Daar zit nogal een wat kolenruimte bij, hè? Ja. 10 ton of zo, 12. En hoe lang kan die dan daarmee rijden? En dan zeggen ze zoveel verschillende talen. En het klopt helemaal niet, dat weet ik niet. Ah, je hebt ook nog, je hebt niet alleen kolen, maar je hebt ook water nodig. Ja. Anders dan gebeurt er helemaal niks, hè? Nee, ja, precies. Je hebt ook water nodig om stoom te koken. Ja, je hebt de verwarming van de kolen nodig of van olie. En dan heb je water nodig. Ja. En ja, dan moet je ook heel regelmatig naar de waterkraan toe gaan mee dan naar de kolenbak. Dus water heb je meer verbruik dan kolen. Hoe belangrijk is het voor u dat dit materieel, dat blijft rijden, dat het sowieso behouden blijft? Ja, het is een technische cultuurdenkmaal. Weet ik niet of het de juiste... Monument. Monument, dat is een technische cultuurmonument. Nou. En ja, het is wel belangrijk dat je nog zo'n andere stoomlocomotieven hebt die ook op die oude manier nog aan het leven zijn. Je kan een stoomlocomotief natuurlijk op koud en een mooie kleur in een museum neerzetten. Maar dan kun je niet snappen wat het eigenlijk bedoelt, een stoomlocomotief. Dat moet je horen, dat moet je zien. Ja, je moet het ruiken. Ja. En als het materieel nog rijdt, zoals deze, dan blijven er ook mensen nodig die weten hoe ze hem moeten onderhouden, repareren, hoe ze ermee moeten rijden. Als ze niet meer rijden, dan sterft die ambacht denk ik uit, hè? Ja, het is zo.
dus wat je gezegd hebt, nou, als industriemechanicus gewoon heb je ook in die moderne beroepsgroepen, in die moderne opleidingen, je hebt nog de navolgers van de toenmalige opleidingen van de spoorwegen, van de stoomlocomotieven. Maar het is toch heel verschillend. Er is heel andere weten over mechanisch werk, over analoge werkzaamheden zonder CNC. En natuurlijk gebruiken we ook CNC-techniek voor bepaalde zaken, maar je moet veel meer spullen, enkele stukken maken, repareren. Ja, dat kun je niet economisch met een CNC doen. Hè? En CNC is voor massaproductie. Dat is lassen voor in grote oplagen. Ja, daarvoor is het gemaakt. En dus je moet wel goed kennis hebben op zo'n maatschappij van oude techniek, van oude werkzaamheidsmethoden. En ja, je hebt nog een paar andere bereiken waar je dat ook nog kunt zien. Ja, bij andere historische monumenten, of het trucks zijn of auto's. Of op iedere middelaltermarkt, die oude smidsen. Je hebt nog zo'n paar bereiken, maar stoomlocomotieven zijn definitief een van die bereiken. Misschien een van die bereiken wat goed te zien is. Ook voor mensen die geen verstand of geen idee of geen ervaring daarmee hebben. Dat kun je wel. Je kunt wel hier langs simpelweg gaan tegen een andere reden en dan zie je de stoomlocomotief. Dat is wat anders dan in vele andere bereiken. Daar moet je extra naartoe gaan. Dat kun je toevallig zien, theorie. Als ik dan uw verhaal hoor en uw achtergrond, dan denk ik bij mezelf, die heeft vast en zeker thuis ook wel een oud voertuig staan. Waar Nee. Niet? Nee. Nee. U heeft hier al genoeg aan. Nee, ik heb hier mijn insignia van de familie en dat is goed genoeg. Ik heb er echt geen tijd voor. Nee, kan ik me voorstellen. Het zou eigenlijk leuk zijn, maar af en toe, een echte combi, niet de moderne met een schrijkhek, maar heb ik geen tijd voor. Nee. Gewetensvraag. Uw reguliere werk of hier bij de stoomtreinmaatschappij? Wat doet u het liefste? Nee, ik zou het zo zeggen, ik ben industriemechanicus voor een goede reden. Maar emotionaal is dat hier natuurlijk wat anders. En er is ook wat anders om het met vrienden te doen. Ja. Dat is ook altijd wat anders dan met gewone collega's. Dat mogen misschien ook deels vrienden zijn, maar het is een ander verhaal, definitief. Dat is ook een andere omgeving. Ja. Het is niet alleen de machine, niet alleen de werkzaamheden. Het is gewoon vrije tijd, wat we hier hebben en wat we samen hebben. En dat is eigenlijk dat is eigenlijk waarom je in ieder geval een vrijwilligere werk begint. Om de sociale aspect ook te hebben. En dan ga je kijken, wat kun je doen, wat is de juiste werk, wat is interessant. Maar je doet het ook voor de gezelligheid, definitief. En dat is wat anders dan gewoon werk. Onafhankelijk van wat wij in een club gaan doen. Wanneer moet deze weer op pad? Zaterdag. Zaterdag. Oké. Nou, dat is over 2 dagen. Hij is er klaar voor. Ik denk het. Ja? Het is nu pas een halve maand zonder problemen met de kerstritten meegegaan. Plus de testritten, plus de instructieritten. Dus ja, 8 à 10 jaar revisie. 1,5 maand in bedrijf en geen grote echte problemen. Minder dan het kun. Heeft deze locomotief nog geheimen voor u? Of heeft u elk plekje wel gezien? Ik denk, ik ben wel een van die. Ik heb 10 jaar geleden bijna hier begonnen, dus ja, ik heb misschien iedere kant een keer gezien van die locomotief of in de hand gehad, maar het zijn zo kleine dingetjes. Af en toe vind je nog wat waar je daar heb ik toch nog niets mee gedaan. Maar. Okay, dus als iemand zegt deze locomotief is in een goede conditie, dan mogen we u op uw woord geloven?
Ja, en ik geloof op het woord van mijn chefwerkblad. Die heeft meer ervaring. Uiteraard. En ook naar het woord van de stokers en van de machinisten. Hè. Die moeten met die machine op de paard gaan. Ja. En het werkt. Ja. En als ze zeggen, ja, het werkt ons goed. En we ook horen, zien en voelen dat er geen grote problemen zijn, dan is het goed.